stoere blik, recht vooruit. En laat me komen. 5, 4, 3, 2, 1, go! Dit binnen ze de 6 talentvolle vrouwen die graag de handen uit de mouwen steken. De bouwmerk is het ombouwd tot tv-studio voor de talentenjacht. En de klus- en tuinvrouwen, die hebben alle keer wel vertrouwen in de zaak. Ja, ik ben wel handig, ja. Ik ga een oud huis, dus ja, daar ga ik een hele prut in beklust altijd. Ik weet net een hele hoop van planten, maar meer van het inrichten, Nessa. En ik zet erin wat ik leuk vind en ik zie wel dat het goed komt. Ja. Wist je wat een komst hebben we dan? Ja, ik denk het wel, ja. Ja. Nou, ik hier mezelf net opjoen als ik toch dat ik het net, dat ik geen kongers maken natuurlijk. Maar of ik win, ja, dat weet ik net, want de concurrentie die is grut. Dat een soort Frieske vrouwen nog haar om met de handen werkje, docht wel blikken uit het tal aanmeldings. Ja, de aanmeldingen liepen goed. Hoeveel aanzet, dat durf ik echt niet te zeggen, want ik heb er heel veel langs zien komen. Maar ja, dat ging heel goed. De Friese vrouwen hebben er zin in, ja. De vrouwen krijgen een opdracht die ze net daar hier kennen. De besten gaan trouw naar de landelijke finale, dat ze naast de titel ook een bouwcheck van €10.000 winnen kunnen. Ja, ik vind het wel heel spannend. Ik omdat we net weten wat we gaan doen, steeds maar. En dus het is straks één grote verrassing. En dan maar snel nooit denken van wat ik dan maar die opdracht en aan de slag. Wat alle interviews erop staan, mooi ze lang om let aan de slag en kan de wedstrijd beginnen. En het eerste jurycommentaar hoe de Frieske vrouwen is in alle gevallen positief. Daarachter zijn ze die bandjes aan het cementeren, zeg maar. Je ziet eigenlijk wel hele verschillende dingen ontstaan. Dus één doet het met de handen, met zand ertussen, zodat je een andere structuur krijgt. Goed begin. Creatief. Heel erg creatief. Leuke dames. En ja, volgens mij wordt het een spannende wedstrijd.